Voelender hebben we al 2 keer het oorles gehad. Petro en Kitty Hupperichs. Hadden het goed vol, zin ik. Gok ik. Een bijzondere schutterias. Een hele mooie schutterie. Zit organisatorisch goed in elkaar. Doet zich regelmatig zijn. Ja. Wie de Turkse president Gül aanwezig was. Volgens mij bij de Floriade 2012. Hebben ze ook nog gezorgd voor begeleiding. En na dat bezoek is de coalitie in het Limburgs parlement geklapt. Wat moet ermee te maken hebben dan? Met die van Voelender? Ja. Nee. De blote bijn en de beurtjesdragers van Vielen. Bovenop de berg zouden er ook hele mooie oorlogsspieren zitten. De 77-jarige generaal van Vielen, Mat Gulpen, heeft de vogeldraaf geschoten. En hoe zeggen die van Sint-Joep? Dat ze de oudste koning hebben dit jaar. Zo kennen, die gegevens heb ik niet, maar zeker niet de oudste keizer. Edith is de dochter van Mat. Je ziet er niet hoe, dat is 77.